30 maart workshop voor Cooking Routine in LDC Remy Eduard Leuven. Zijn mensen leren koken, recepten uit haar nieuw kookboek Pottenkeken bij Rooshan. Nog fijner? Sorry, nog fijner? Ja. Granaatappelen met was, ik ken dat ook nog maar. Ik heb het een keer gesproken, maar dat is heel zoet. Ja, maar dat is voor de salade. Soms zoet, soms... Ik ken dat nog maar een week. Ik heb ook nog met en dan kwam dat ook in een beetje. In die Oosterse winkels vind je alles. Nog even staan en je kent het niet. In LDC Remy Eduard en nu een soep, linzensoep. Dus workshop op 30 maart 2024. Nee. دریا چاویت دا هم بزدکن وان بیرینا دی دریا چاویت دا هم بزدکن وان